We zagen net al dat de Kwecht een paradijs is voor vogels. Dat zal ook wel de reden zijn dat er een hele bijzondere soort in de banen is neergestreken. Voor het toetje heb je me hier naar binnen toe genomen. Dan ben ik wel benieuwd, wat voor toetje hebben we? Nou, het toetje zit wel wat verder weg, maar je ziet hier eigenlijk een eilandje liggen en daar zie je wat, eerlijk gezegd, wat witte vlekjes op. Ja. En dat zijn lepelaars. En dat is eigenlijk toch wel heel bijzonder, want ja, ik zal zeggen, toen ik met vogelen begon, Ja. zag ik nooit lepelaars in Limburg. En hier zit gewoon een kolonie te broeden. Ze zijn viseters, dus je zou zeggen, dus tafeltje dekje, want het is hier allemaal water. En ze zitten hier ook vaker, ik had ze vanmorgen hier ook dichter bij de hut. En water zit vis? In het water zit vissen, eten vooral stekelbaarsjes of kleine kreeftachtetjes. Maar dit is niet zo'n voedselrijke plaats. Dus wat ze hier wel doen is dat ze hier wat komen poetsen en wassen, zich schoonmaken. Okay. Ze verzamelen hier nestmateriaal. Maar van lepelaars is ook bekend dat die behoorlijk eind kunnen vliegen om hun eten bij elkaar te schalen. Zomaar 20 kilometer. Oké. Dat vind ik het leuke van Sarsven en de Banen. Hier zit gewoon de gewone blauwe reiger. Maar hier zitten ook de zilverreigers, de kleine en de grote. De lepelaars, zelfs roerdompen. En dat is vaak wel heel goed te zien en te beleven. Dus dat is voor iedereen wel heel erg leuk die een beetje van vogels weet. Ja, die kan dat echt wel zien dat dat lepelaars of reigers zijn. Het water is hier niet diep hoor. Je kunt hier met de laarzen bijna doorheen. Je zou zeggen het is een hele grote diepe plas. Ja, lijkt het op. Ja, je zult nu wel met je laarzen net natte voeten halen, maar het is gewoon heel ondiep. En dat willen we ook, want het gaat hier eigenlijk niet om de lepelaars, maar het gaat hier om het, ja, zoals dat zo mooi heet, het oeverkruidverbond. Ja. Maar stel ik voor dat we gewoon even buiten gaan kijken. Ja. En kijk eens, een paar mooie bloemetjes. Pinksterbloemetjes. Ja, en toch horen die hier eigenlijk niet thuis. Waarom niet? Want die zitten hier, dat zie je ook, hier is net wat meer begroeiing. Ja. Voor de rest is het heel kaal. Het is net een stukje rijkere grond waar die pinksterbloemen kunnen bloeien. Maar waarom zou je die niet willen? Ja, die mogen hier best staan, maar het gaat hier wel heel specifiek. Dit is een Natura 2000 gebied, heb ik straks gebied, heel belangrijk Europees gebied. En het gaat hier over deze kale oevers, waar nu nog niks te zien is. Ja. Maar in juli en augustus komen hier de planten als moerashertsrooi en moerasweegbree op. En die kleuren die hele oever paars. En die hebben gewoon dat water wat je hier nu zet, gaat heel langzaam terug. Het is een hele ondiepe oever. En die moeten eerst onder water staan, anders kunnen die planten niet gedijen. Ja. En dat is eigenlijk het bijzondere aan Sarsven en de Banen. Ja, ook een beetje het beschermen van die speciale soort. Ja, we moeten hier, kijk wat je ziet hier eigenlijk overal wel, dit zijn eigenlijk allemaal uitlopertjes van berk. Die moeten wij echt beheren. Want ik heb het straks gehad dat het bos zal worden. Maar je ziet die berken die komen toch overal op. En je ziet hier aan de randen, zie je ook nog allemaal berk staan. Dat vinden we ook niet zo erg, want dan heb je ook, trek je het een beetje aan de omgeving, de landbouwomgeving. Ja. Maar we moeten hier dus wel beheren om juist dat natuurgebied, dat moeten we ook van Europa, om dat in stand te houden.